Cambuur speelt in de play-offs tegen Almere City. Dat is juist de jongblikken na de laatste wedstrijd van de eerste divisie. Cambuur spelen daarin tegen FC Twente. Een verslag van Ander Faber. Het begin van Cambuur is net goed, want Tom Boeren zet FC Twente al na 4 minuten op voorsprong. De voorzet is van Mohamed Hamdoui en Boeren stiert volslijn vrij om de 1-0 van te maken voor Twente. De problemen worden dan nog groter voor Cambuur in de eerste helft. Twente krijgt een vrije trap op een mooi plakje. En het is Mohamed Hamdoui die Xavier Maus, de keeper van Cambuur, kansloos liet. Maar een keihard schot. Twente, dat al kampioen is van de eerste divisie, komt nog voor het skoft op een 12-0 voorsprong via deze hudde vrije trap van Hamdoui. En dan worden de zwaren van Cambuur nog groter, want Xavier Maus, de keeper, de uitblinker van dit seizoen, leidt blessure op de groen. Hij maakt uit het veld en wordt vervangen door Pieter Bos van Boetenpost, die zijn debuut maakt voor Cambuur. Ja, fantastisch moment natuurlijk om naar draaien die debuutje te maken. Het is weer natuurlijk volle mooie wedstrijd voor het eigen publiek, maar als het van ergens mij is dan is het een fantastische plak. Ik had al een weekje last van mijn bovenbeen. En ik moest een paar lange ballen trappen, dus ik voelde de spanning wel toenemen. En op een gegeven moment trap ik een lange bal en toen werd het echt een stuk erger. Toen voelde ik zelfs bij korte ballen, dus ik dacht als ik nu nog 1 keer lang moet trappen, dan kan ik echt in de problemen raken. En we moesten nog een kwartier. En ik had ook inderdaad de play-offs in mijn achterhoofd. Dus ik hoop dat ik net op tijd ben uitgestapt. Cambuur komt dan via onvierde Robert Schilder nog op 2-1. Is er dan nog wat mogelijk voor de Leeuwarden? Dat is vanzelfs de vraag. Nou, deze bal zit er in elk geval mooi in. Schilder die zijn tweede doelpunt in 2 wedstrijden maakt. En dan komt er nog een slotoffensief. Een vrije trap van Robin Mauleux. Komt bij Steenvoorden. Die kan hem net binnenwerken. Maar de bal komt voor de voeten van Nigel Roberta. En die zit in de blessuretiert. De liekmakker binnen voor Cambuur. Dat een puntje liet het mij te nemen uit de Grolsvesten. Bij de kampioen FC Twente. Of zit er zelfs nog meer in? De Leeuwarders zetten nog 1 keer aan. Het is Kevin Jansen die beziekt het uit te halen. En het schot komt voor de voeten van Siganix. Die maakt het er 3-12 van. Alleen nog het doelpunt gaat net terug. Want Siganix zou boetenspul staan. Daarom kat de skiertjochter de goal aan. Maar Siganix stiert geen boetenspul. Dus hier de doelpunt tellen matten. Maar hij telt net en dus blijft het bij 2-2 en speelt het Cambuur vreed in Almere City. Het is in die zin zoals het is. En uiteindelijk gaat het om dat je in de play-offs er gewoon moet staan ten aanzien van goede wedstrijden spelen. En uiteindelijk maakt dat niet uit tegen wie.